Nee, Kale. Hij is de wensenprutser. Wat las ik nou? Ben je 7 dagen vrij? Nee, koop. Zo. Nee. Du-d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 u. 6 dagen vanaf morgenavond. Lekker. Nou ja, ik vind het gespleten weekje vind ik ook wel fijn hoor. Dinsdag, vandaag werken, morgen werken, dagje vrij, dagje werken, 2 dagen werken, weer vrij. Nou, dan ga ik volgens mij langzamerhand naar mijn... Veertien maanden beste wensen meneer Wolf Clanley, beste wensen Clanley Prutser en gaat G vandaag weer dood in Konen. Meerdere malen, Wamer. Dankjewel. 14 maanden. Ik zag net bij MIB ook alweer 11 maanden onderweg. Wat ben je toch gul. Sma, dankjewel, Wamer, dankjewel. Zou ik ook, ja, precies. Gewoon elke week zouden moeten zijn. Twee dagen werken, dag vrij, 2 dagen werken. Drie dagen vrij is er dan. Ja, sweet. Hallo, gewoon. Gewoon 2 dagen werken, dag vrij, 2 dagen werken, dag vrij. Gewoon. En dan over de 6 dagen heen zou ik ook nog kunnen, denk ik. En toen zat ik onder de cola. Stel je begint dat op een maandag, dinsdag, dan heb je woensdag vrij, donderdag vrijdag, zaterdag vrij, zondag, maandag. Dan rouleert dat om de 7 weken. Oh, bij mij wist je niet meer. Ah. Ja, hier al meer dan 1 jaar. Zo. Ja, blijft die muziek van Conan toch wel epic vinden hoor. Oké. Wij zijn weer gearriveerd in Konen. En even kijken, we hadden de vorige keer het een en ander gedaan, we hadden ijs gehaald. Ik had begrepen van Kale dat hij inmiddels wat black ice had gehaald. Dat hadden wij voor Firebolt upgrade of zo, geloof ik. Dacht ik. Was mijn hamer. Hier. F. Cooking. Stoof. Nee, heb ik neergezet. Smitting. Cooking General. Alchemy. Ah, ja. De Giant Fireball. Daar waren we naartoe aan het werk. Zien we dit eigenlijk is. Precision. Alchemy Precision. Trade. Improved. Do it Press Fireball. Hold on.
Ja, die hoort er ook bij. En glas. Wat is het nou? Hardened brick, insulated wood, hardened steel bar en amicable base. Denk. Eens even kijken wat te doen. Eigenlijk ook nog een keertje naar. Moet ik nog even een keer wat knowledge regelen, of niet? Oh ja, lampjes hadden we gefixt, hè? Huh? Ach, ik denk dat staat een danseres, maar dat is gewoon kale. Lauw. Shake that ass. En... kale de buikdanseres, ja ja. Elixir of Might, Elixir of Endurin, Elixir of Vigor. Oh, kijk, die heeft er weer wat gedaan. Increased Strength, Agility, Increased Armor. Staat nog niet helemaal bij hoe lang het duurt. Niet. Maar er is hardened steel als je nodig hebt voor de cauldron. Oh, echt waar? Jeetje, hoeveel black ice heb je wel niet gehaald, joh? Oké. In de bench waar ik de tools repareer. Ik weet niet hoeveel ik nodig heb. Twee keer op pad geweest. Oh, juist. Check. Ik weet niet hoeveel. Even kijken, dat is dat. Alchemical base. 18. Nee, dan ligt hij nog daar. Hier, denk ik. Hoeveel was daarvoor nodig? 100. Kijk eens, shift up. 100. Dan 100 insulated wood. Zo. En 200 hardened brick. Het is een flinke bol. Oh, 200. Jeetje. Dat is net zo groot als al die vier bij elkaar. Nee. Nee, nou misschien dat we het dan maar hier moeten doen of zo. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Komt hier één troll ook aan of zo? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ik heb eigenlijk geen idee. En als er meer dan moeten komen. Nou. Laten we eerst maar eens even neerzetten. Dus even kijken wat die. Mag ik hem hier nou niet neerplaatsen? Dat ga je toch niet meer. Konen! Goedenavond, meneer Gemmy! Ja, ik kan ook zeggen van... Even kijken, hier kom je binnen zo. Zo. En dan kunnen er in principe 5 bols staan of zo. Ja, die triangles die hebben rare hitboxen, ja.
Maar laten we eens gewoon hier neerzetten. Dan zien dat er, als er meerdere moeten komen, dat er dan eventueel naast kunnen zetten. X. Er zit ook gewoon maar één troll aan, ja. Dragon powder. Want dit ding... dit ding ging sneller volgens mij. Dacht ik. Nou, hoppakee. Troll er al aan. Galasjes de Gourmand. Galasjes de Gourmand. Klinkt net zoiets als omelet du fromage. Goed, hier kunnen we dus... Goldus, Ecor, Gemstone, Demon Blood, Steel... Oh ja, voor de Steelfire was dat. Ja, Name Troll. Dit is dan een level 4. Ja, als het goed is, ja. Want dat was natuurlijk een beetje de opzet daar, hè? Nou, eens even kijken waar we het van kunnen maken. Want als die echt zo snel gaat, en dan kunnen er twee bij. Dit is al de Improved Tannery, die maakt die tar. Dat eigenlijk een beetje... Er is daar wel meer plek natuurlijk. Ja, dus als we die... nou daar neerzetten... Misschien nog eentje de overkant. En hoe zit het met de tanneries? Knowledge... Tannery. Tanner, Master Tanner, Grand Master Tanner, Precision. To lower the cost. Tanner processing hard resume, greatly reduced fuel cost. Eén van deze twee. Ik heb het schijnbaar geleerd. Ja, ja, als het goed is die... oh ja, hier moet ik toch... Oh, nog een scherm erbij. Even kijken hoor. Conan Exiles Fireball. Hutschkee. Skol. Dit is de Giant Fireball. Ja. Yeah. Die heeft 150% speed. Oh nee, plus 150%. Dus is hij 2,5 keer sneller als een normale. Dus als we daarvan 2 zouden neerzetten, dat is net zoveel als 4 van die kleine dingen. Dus even kijken, dan gaan we even verder googlen. Tannery. Dan... Tanner, Tanner Stables, Tannery, Tannery. Daarvan moeten we... Oeh. Precision Tannery. Plus 360%. Oké. Dus als je nog één Fireball erbij zet en één Tannery... dan maak je eigenlijk al hetzelfde als wat je daar doet. Oké. Maar, wat kost die tannery dan? Precision tannery. Carpentry, carpenter's bench, smithing, religion, alchemy, smithing. Dat is tannery. Cooking. Wait, what? Oh hier, tannery. Precision tannery. Niet 250% sneller als maar 2,5 keer zo snel. Nee, 150%. Plus 150%. Is 2,5 keer normale crafting speed. Nee, dit had ik goed gemeld.
Ik weet dat ik af en toe loop te goochelen met mijn getallen, maar dat had ik goed. En als ik het niet goed had, dan toch. ja, moet ik misschien maar nog zo'n fireball maken dan. Even kijken, waar ben ik heen? Hier. Zet die aan. En dan. Hier gewoon tegenover. Ja, oh ja, tegenover is logisch. Tegenover is logisch, ja. Oké, okay, dus pakken we weer eventjes 100 base, 100 hout. Ziet. Oepsa. Base. Hout. 200 hard steel, als dat er dan is trouwens, want zoveel had je nog niet, of wel? Nee. Oh, wacht hier. Nee, zover waren we nog niet. Oké. Okay. Regel 1. De streamer heeft altijd gelijk. Regel 2. Mocht de streamer onverhoopt geen gelijk te hebben, treedt automatisch regel 1 in werking. Kijk, die kale, die snapt het. Kijken. Ja, dan weet ik niet eventueel of Karl nog wat had lopen fikken. Oh, sorry. Oh, hier is ook een. Ja, dat licht is nog niet helemaal. Denk het ook. Ja, alleen nog 200 steelbars. Die lampen. Ik weet niet. Het is wel een beetje cool, hè, eigenlijk. Het is in ieder geval licht. Hardened steelbars. Ik zie dat je hier aan het faken bent. In ieder geval daar. Hier ook. Hier niet. Hier niet. Hier niet. Hier niet. Hier niet. Hier ook niet. Ik reken toch geweldig. Iron hebben we echt zo ontiegelijk veel iron. Niet normaal. Oké. Hier nou gemaakt wordt. Resin. Wordt hier nog niks gemaakt? Dus eigenlijk. Deze anders dan maar vast gewoon alvast even weg. Zit in. Hier zit ook nog trals bij. Tanneries. Komt dan daar een tannery van te staan. Ja, er staat bij dat die precision tannery is +360%. Maar hij heeft dan wel. Gebruikt dan wel wat meer fuel, maar aangezien ze veel bark is, lijkt me dat nog niet zo'n heel erg groot probleem eigenlijk. Dat kunnen we wel goed farmen. Het is ook echt een val apparaat ook. Goed. Oh zo, oh, oké, okay. Ja, dan kunnen we die alvast weg. Dat wordt dan toch. Hier zit zat in. Deze kist die moet dan een keer verhuizen dan, want die moet dan naar die andere kant.
Henry, ja. Oké, dat lijkt me goed. Lijkt me goed plan. Heeft wel zin. Oh ja, buiten was het af, hè? Eetje. Maar ik moet ook nog. Ik moet het dak bij de map. Ik moet het dak bij de mapkamer nog fixen. Wel een dingetje. Best zat shit. Ilk. Asina Hidden. Wat? Asina Hidden Daggers. Het is ook een level 4. Level 4. Call. Entertained. Even kijken hoe snel gaat het hier. Gaat snel. Dat zijn er 24. 27 of 51 in totaal. Nog een beetje. Nog een beetje. 86. Bijna op de helft. Want Improved Furnace, daar moet ik eens eventjes ook meteen maar even naar kijken. Want zit daar nog enige vorm van verbetering in? Furnace. Even kijken, Improved Furnace, Crafting Speed 0. Charcoal Kiln, plus 10%. Improved Furnace. Die hebben we volgens mij. Nee. Improved Furnace Kiln. Plus 2. Huh? Heat Efficient Furnace. Plus 350%. Heat Efficient Furnace. Daarvoor heb ik de Grandmaster Smelter voor nodig. Mag hem unlocken. Heb ik nog puntjes? Ja. Unlocked. Oké. Heat Efficient Furnace. Smitting. Ja. Oh. Oeh, nice. Is huge. Nou. Volgens mij hebben wij. Ik moet nadenken. Ik zeg hebben wij. Kaal heeft een beetje alles gehaald. Maar dat maakt niet uit. Het is Kaal gewend van Emmy. Dus hier, Stone Cassillon. Dat heb ik ook. Hardened Brick. Nog 100. Zo. Dan Stone Conciliant. Die zag ik hierin zetten. 100. En 100 Steel Reinforcements. Theoretisch ligt dat hier. Ja. Nou ja, maar dat even kijken, wat stond er nou bij? Plus 350%. Dus dat is bijna net zoveel als. Bijna net zoveel. Of dat is eigenlijk gelijkwaardig aan 4 van deze smelterijen. Oké. Heeft hij ook wel de plek voor nodig, zit te zien, ja. Tjus. Hij is best groot. Eigenlijk het mooiste zijn als je daar kan staan, of niet?
Ja. Ene net, die ene net, eventjes, Even kijken hoor, die even uit. Bal eruit. Die eruit, die eruit. Die eruit, die. Die eruit, die. Leeg, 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 leeg. Yes. Pum, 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 pum. F. I. Wat? Kili. Dit, dingen laten zijn allemaal zo groot, joh. Tol 3-3-3 maal 3 zo en dan kool kool weer terug erin die 3 troll overs turn time ach oké okay. Ah ja, dan kan er zo meteen moeten we eigenlijk even de spel verplaatsen of niet? Wat moet erin? Voordat Black Steel gebeuren. Oh, als Kaal nog in de buurt is, kan hij best even overstappen. Ah, komt hij aan. Leg jij eventjes die Hardened Steel spulletjes over in die nieuwe ding? Oh, gewoon Steel en Black Ice. Oh. Steel. Oh, daar gaat hij al. Dan ben ik benieuwd hoor, dat ding, want dat ding moet aardig hard fikken. Ja, ik zit even naar dat pijltje te kijken. Ja, oké, heb ik gezien. Okay. Zo! Hanga manga! Ho ho ho! Dat is lekker! Ja, dat was heel lekker. Nou, die gaan we er zo meteen nog eentje bij zetten. Maar als het goed is heb ik nou de spullen voor de fireball. F. Alchemy, fireball. Oh. 200, 100, 100, 100. Nog 200 hardened bricks. Hmm. 100. Zo. Oh ja, zo ook neer. Ik moet tegenover zo. Zo. Waarom brandt hij wel en hij niet? Nu brandt hij ook. Heeft niks om te branden, maar goed. Nice. Oh, maar dat betekent dus inderdaad dat dat... was met die tannery. Even terug naar die tannery. Die deed dat ook, hè? Oh nee, plus... En er was plus 300 zat. Oké. Okay. 6, F. Smitting. Position Tannery. Position Tannery, ja. Even kijken, 200 brick. 50. 50 steel. Reinforcements, die hebben we, die zijn er nog. 50. 200 hardened brick. Huh? 150 insulated wood. Huh?
Ja. En dan nog. Waar is hij nou? Precision. Oh, hier. Precision Tannery. Nog 25 hardened leather. Oh. Hardened leather. Wordt hier wel gemaakt, maar er ligt niks in. Hebben we dat al een keer gemaakt, Kale? Hardened leather? Hebben we ook niet veel nodig? ...25 geloof ik maar. Nog niet. En ook niet toevallig een keer ergens tegengekomen... ...dat we dat ergens hebben... ...geroofd of zo. Ik meende 25 te zien. Check even. Position. Ja, 25 hardened leather. En wat hebben we daarvoor nodig? Leather. Thick leather. Alchemical base. En oil. Oh. Wacht even. Zei je niet iets dat jij oil al iets had gedaan? Oil had hij al. Even kijken. Hij maakt er denk ik... Maakt hij van dat misschien 1 of maakt hij er 5? Ik heb geen idee. Chemical base. Die ligt hier nog wel wat. Oeps. Thick leather and leather. Oh, je hebt de kist al verplaatst. Oh, maar dit is nog een oude tannery stable. Nee, wacht even. Wat ben ik nou aan het doen? Ben ik... Wat hier nou? Improved tannery? En tenners table, dat is weer wat anders. Hardened leather, ja. Craft 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5. Een precision precision. Ik ben dus dit ding aan het maken. Zo te zien. Ik ben een beetje... Nee. Het is een precision tannery. Dus dat is de vervanger van deze. Ja. Maar dan is het goed. Entwine, separate fibers, tip high. Strip height. Oh, wacht even. Zo te zien kun je hier al die rare heights strippen naar leather, volgens mij.
Je kan die dingen niet maken. Oh ja, ik heb, nadat ik die mindwipe heb gehad, ben ik een beetje een andere weg gekozen, geloof ik. Ben ik een beetje op de crafting building tour gegaan. Dus ik kan niks met wapens doen, volgens mij nou. Ja, dat is op zich niet heel verkeerd. Maar ik begin met mijn punten ook wel aardig in de buurt te komen hoor. Available 278. Spend 229. Dus langzamerhand begin ik ook tot mijn max te komen. Mm, 25. Oké. Zo. Dat is F, Smitting, Precision Tannery. Oké, mooi. En ik kan die hopelijk een beetje hier. Niet al te veel gaat zitten. Oh. Perfect. Zo. Strak tegen de muur. Oké, okay, dus nou ja, hier kunnen we dan al die tanneries voor neerzetten. Dus dit spul inderdaad. Ik kan die bark. Bark die kan er naartoe. Bark kan er naartoe. Bark. Dat is voor gemaakt, hè? Wat voor allemaal zo bedacht. Dus als ik nu hier iets van hide maak. Daardoor. Doet hij niks. Want er moet meer hide in ofzo. Even kijken, even testen. Kijk ik nou zo'n scherm. Oh, ik keek er gewoon compleet overheen. GG. Huh? Waar is je hide nou? Oh, hier. Oepsie. Hoi. Lekker. Weet je wat nou de grap is? Je burn time is wel sneller, maar je crafting speed is sneller. Dus uiteindelijk de conversie van hide naar ladder kost eigenlijk evenveel bark. Of het nou sneller gaat of langzamer. Inderdaad, net zo snel als gewoon 5 van die tafels, man.
Die Alchemist bench. Die hebben we nou daar staan, toch? En dat is de Trade Alchemist bench. Even checken of we dat goed hebben gedaan. Alchemist. Alchemist bench. Plus 150%. Oké, dat is goed. Alchemist bench. Dat klopt. Dus dan kunnen we die. Dan is die overbodig geworden. En chip dat maar uit. Maar komt die steen er ook uit. Dan nog een beetje bark in. Zo. Is dit wel voldoende? Oké, upgrade it. Improve dismantling bench is niet van toe. Partition stable hebben we gebruikt voor dingetjes te maken. Deze. Improved carpet bench. Daar moet nog wat te winnen zijn. Carpenter. Capitals Bench. En dat is dan de Trade Capitals Bench. Plus 200%. Dus dat is eigenlijk hetzelfde als Trade Capitals Bench. En ik... Improved route. Die heb ik niet. Die kan ik waarschijnlijk dan nog leren. Carpenter. Grandmaster Carpenter, dat is hij. En daar gaan we 12 puntjes. Hey. Is dit toch een lok? Heb je nog een krat? Waarschijnlijk wel. Even kijken. Dit is volgens mij hier ook. Large crates. Shaped woods. Eén krat? Voor nu wel. Ja. Nou ja, hij is aan het craften. En eens even kijken. Carpenter. Requires level 57. Cost 12. Requires metal tools. Master Carpenter. Nou is die unlocked. Ja. Komt een stormpje aan. 6F. Carpentry. Trade Carpenter's Bench. Even kijken. 200 brick, 300 hout.
200 twine. Ja, ik baalde wel een beetje dat het gebouw niet helemaal winddicht is. Zo. Op bepaalde plekken wel en andere plekken niet. Alhoewel de Guardian niet... Oh, die staat... Oh nee, die wind blijft altijd aan. Twines, vines, insect plant, branch, resin... Flower seeds, Icodium, blood spices, healing. Specials. Special hunting, hide. Volgens mij moet ik het even maken, of niet? Of kijk ik nou hier. En het twine has een nee, het lijkt er niet op dat dat zo is. Landfuck. Top. Twine. Tien. Honderd. Nee, 170 twine. Hey. 1, 2. Twine. Mooi. Plant fiber. Sens F. Carpentry. Trade. 50 steel reinforcement. Steel reinforcement. Zijn er nog 20? Of misschien hier nog in deze bench? Nee. Steel bar voor nodig. Zit de steel bars in. Bos.
12, 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5. Lens, zou je hier even willen kijken? Oh, ik ben er maar 3 keer langs afgelopen. Valt nog mee. Hey joh! Was maar 3 keer. We slaan nog eens een keer de boekpot hier. Oh, kijk die dingen lang duren, hé. Holy crap. Improved blacksmith bench. Oké, nou, next. Zoek. Blacksmith. Bench. Even kijken. Dat heet dan de Campaign Blacksmith Blank. Zo. Krijg niet meer uitgesproken. Blacksmith. Ook leren. Oh, mijn punten vliegen er nou doorheen, Kale. Oké. Okay. Campaign Blacksmith Bench. Smitting. Honderd steel reinforcement. En 100 hardened steel bar. Ja, dan denk ik dat we die toch eerst moeten doen. Met de eerste 50 die we krijgen. Nee, die reinforcements gaan best langzaam. Ja, als ik zo meteen die campaigns blacksmith kan maken, dan is het plus 200%. Heeft geen fuel consequentie of zo. Ja, die gaat nou wel hard met dit ding, of niet? Kijk hier. Bam. Dat gaat echt rap. Wel relaxed.
Even kijken, maar ik had er 20. Ik moest er maar 25 hebben of zo, hè? Ja. Ik spring van de hak op de tak nou. Dat ging om de Carpenter's Bench. Die had 25 van die reinforcements nodig. Daardoor kwam ik bij de Blacksmith's Bench. En die heeft er 100 nodig. Wat staat hij hier staan eigenlijk? Oh, nou gaat hij weer zitten. Ja, nou zit hij wel weer. Bij mij stond hij even een beetje raar. Ja, wat zal ik nou doen? Zal ik nou even gewoon wachten tot ik een 50 heb? Om die master ding te maken? Denk het wel, hè? Dus 200%, dus dan gaat het zo meteen even snel als 3 van deze bandjes. Ja. Oké. Dus. Die is. Wat is dit wat hier staat? Torture of work table. Oh, dat is voor dat soort dingen. Is volledig upgrade. Is geupgrade. Volgens mij, dit is die bench die jij hebt neergezet. Dat is volgens mij de upgrade versie al. Deze komt nu aan de beurt. Die tannery. Die hebben we net aan de andere kant neergezet, toch? Deze toch? Ja. Zijn ze leeg? Ja. Loep, loep. Nice. Ja. 42, nog 8 te gaan. Oh, even nog iets anders trouwens. Ik heb vanmiddag eens even een beetje door de hardware heen te lopen. Hè? Heen gelopen van het moment. Computer en zo. Maar de videokaarten daar gelaten. De prijzen van hardware die zijn echt weer normaal eigenlijk een beetje. Processorgeheugen, moederbord en zo is allemaal... Ja, mag ik het zo noemen, betaalbaar geworden?
En dan heb je voor 1200 euro heb je beste leuke gear bij elkaar. Alleen dan komt er nog eens een keer 1200 euro bij voor een grafische kaart. ja, dat doe ik nu bewust. Want ik heb... ik ben nu er even intensief mee bezig. Want ik had zonder... Wat was het? Zondag volgens mij, ja. Had ik Bronster gewoon... die zit nou met zijn kapotte computer, zeg maar. En... ja, had ik hem sowieso in eerste instantie gevraagd. Van, joh, vind je het überhaupt een idee om mijn oude computer over te nemen? Ja, dat op zich wel. Dus zodoende ben ik even aan het oriënteren gegaan. Maar het valt me dus op dat... neem bijvoorbeeld... weet je... in november kocht ik voor... 400 euro... kocht ik zo'n 4 terabyte NVMe... Met Black Friday. En die was op dat moment 700 euro. Nu is die gewoon 400 euro. Zeg maar. Zo hard zijn de prijzen weer gezakt. Dus de haakjes oude, ja. Gebruik de computer. Misschien is dat een betere term. Ingewerkte computer. Hier. Die klinkt veel beter. Ja, toch? 50! 6F. Car Smitting. Campaign. Kut. Is goed, Kale. Het zijn er 100. Ja. Oh, ja, dan moet ik even kijken. Dus dan... Hier zitten er nog 9. Dus 10. Dus dan moet... dus 10 daar zit nog 10. Dus 20. Dus er moeten er nog 30 bij. Dus 15 of zo. Rustig vanavond. Of klopt mijn teller niet? mijn teller klopt sowieso niet trouwens. Ik zit er zelf in. Kale, Pamo, Gummy, Quadius. Mijn teller zegt dat er 2 kijkers zijn. GG. Oh, maar goede avond, Karel Kwalios. 3. Oh, god, jongen. Ik ga een tussentijd doen. Kijk, in de kabels bent die kans om dit gras wel hier langs. Trouwens. Hier wordt de boel gefikt. Hier kan eventueel nog een kluis. Had ik daarvoor nog trouwens veel nodig?
Oh, dat zijn ook 100. Oh god. 100 reinforcements. Damn. Ja, we mogen zo meteen wel een flink zwekje erin knikkeren, ja. Oké. Okay. Thinker's bench. Casting table. Higher fluid press. Tanner's table. Wat waren we hier aan het maken? Oh, even niks. Ik had verkeerd gekeken, ik heb er 100 nodig in plaats van 50. Dus we moeten nog heel even doorwerken. Huh? Ben je dat nou? Klein links. Hoops, kanaal. Ik zie Conan Exiles aflevering 11 staan. Oh, wacht, dat is... Ja. Ik zie hem, ja. Thanks. Dat ja. Niemand is om 8:02 minuten stil geweest. Thank you very much. Nee, dat klopt, omdat het inderdaad in de titel van Conan meegenomen was, ja. Carpenter's bench. Ik heb geen spullen met dat dismantelen, hè? Zijn er spullen die we misschien moeten dismantelen? Hele voorraad van. Bols. Je hebt verder geen verbruik of zo, hè? Nee. Die wel, maar die is ook lekker bezig. Verder. Zal ik maar vast een beetje. Ja, is het zo. Harde ladder misschien nog niet. Even niet maken tot het nodig is. Iron reinforced. Hardened steel bar. Dark dye colorant. Nou, als ik dit moet zien, duurt het nog minimaal een kwartier.
Hoeveel knowledge heb jij nou gebruikt, Caleb? Want bij mij zegt hij nou... Bij knowledge, spend 253, available 254. Spend 533. Wat? Heb je dat nog niet allemaal geleerd, man? Alles van wapens natuurlijk en zo. Oh ja, ja. Ik kan nog een apprentice tinkerer maken. Oh, dat heb jij al, dat is die tinkers bench. Peasant. Growing plants. Waterwell. Ah, oké, ja. Orb of Nurgle. Orb of Nurgle. Artifact of Unyielding Malignancy. Promising Physical Transformation. Die woorden, jongen, zeg. Dit is meer voor decoration. Dit is voor stone brick, is voor betere bouwspullen, salvager. Dit zal iets te maken hebben met welk welke clan of ding je bent, zeg maar. En religion, ook wel zoiets. En hoe zit het dan bij die ancestral knowledge? En apprentice mason, journeyman mason, master mason. Is dat... Dit heb ik geleerd of zo door die gesprekken met Herde. Met van die figuren of zo. Denk het wel. Eens even kijken. 71. 80, nog 20. En er zit ook een goede troll hierbij, denk ik. Ja, Blacksmith 3. Troll, ik spreek het gewoon uit als troll. T-R-O-L-L. O-L-L.
Sorry, ik was even op het neer naar de keuken. Maar hier moet je hier even een dak op zetten. Nog eentje hoog. Huh? Wat denk ik nou? Ja, misschien moet hier maar gewoon even. Dus we zullen even doen. Press F. Building. Bols, hout en steen, wood, stone, maak hem nog eventjes eentje hoger. Oh, dat hoorde ik. Ah ja. F, S, R, muur. Bezig. Oké, kan ik ergens naar boven? Volgens mij. Au. Oh, mag dat niet? Dan gewoon au. Oh ja, wacht, dat heb ik zo geregeld. Hier naar binnen. Hier omhoog. Ja. Hij heel even weg. Healing. Probeer de boel ook een beetje recht neer te leggen. Kalen. Doet hij hier moeilijk? Mag ik hem daar nou niet? Mag ik hem? Hè? Oké, awesome. Is er ook omheen weer? Kijk.
Oké, dat maar even gedaan. Hartstikke leuk. Steen, steen. En over. Kijk, hoe ver zijn wij, jongens? Zes hier. Zes daar. 96! Nog vier. Ching. Weer eentje. En weer eentje. 98. Let's go. Die is klaar. En daar komt nummer 100. Yes. S, F. Crafting stations, smithing, campaign, blacksmith, bench. Dit is ook een best apparaat. Oh, dat ding steekt echt zo ver achteruit, joh. Oké. Maar goed, hè. Oh, damn. Ja. De dit is de hobbyhoek. Blacksmith. Blacksmith. Zo. Oké, nou. Iron Body, die en die, denk ik. En die en die en... Weet niet wat die erin doet. Steel bar, iron, ladder. Ik weet niet wat er precies in moest. Steel bar... Sowieso steel fire volgens mij. Reinforcements. Craft 191. Ja. Yeah. Het gaat wel een stuk sneller, maar het is nog steeds time consuming, zou ik maar zeggen. Ja, valt eigenlijk een klein beetje tegen.
Oh. Hey. Nou, ik heb hier nou een optie in zitten kalen. Hardened steel hatchet. Zit je ook nog op steel? Ja, en? Dat weet ik niet. Volgens mij krijg je er axe en pickaxe en sword is al hardened. Oh. Oké. Ik ga nemen. Even kijken, Star Metal Bar is Black Ice, Brimstone en Star Metal. This ore, fallen from the sky, is a gift from permanent. Put it to your ear and it practically hums with cosmetic secrets like the ocean in a seashell. Star metal ore can be harvested from meteorites, which will fall in the western region of the snow biome. Just north of the Mounds of the Dead, Cimmerians. Oh, nee. Just north of the Mounds of the Dead, Cimmerians nearby hint at this as they use star metal weapons. Oh. You will see them trail across the sky and hear the explosive boom as they crash on the mountain ridges. Star metal meteorites can be seen glowing purple with detect resources. You must destroy the outer shell of the meteorite before you can harvest it. Outer shells have only one hit point, but can only be cracked open with explosive damage. One hit from an explosive jar, exploding trap, explosive arrow, or demon fire orb can work. But meteorite shells are often bugged, and not every explosion will crack them open. This is primarily location dependent. So if one fails to open, moving to a different angle before trying again will increase the chances of the next attempt succeeding. Grease from a grease orb or an oil arrow may make it easier to ensure the meteor is sufficiently covered to avoid a bad angle, but this step is not necessary. Star metal ore can be struck 15 to 20 times before collapsing. A hardened steel pick or higher is required to obtain the ore. Archaeonian pick does not work. En dan staat er nog een heel verhaal over iets wat ze uit de devkit hebben gehaald. Elke 30 minuten... Elke 30 minuten start er een cycle. If the
If there is a meteor shower, the next shower comes at least 3 hours later. So in the sixth cycle, with a 2% chance for a shower. As the chance for the next meteor shower is set to 0 and the cooldown to 5 cycles. Meteor countdown. After that there can be a potential shower every 30 minutes and every unsuccessful attempt increases the chance for the next round by 2%. Ja, oké, okay, dus je moet ook nog een bepaalde tijd er zijn. The number of meteorites varies from 5 to 15 and depends on the following calculation. Bla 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 bla. Meteorites despawn 14,000 seconds after falling. Approximately 4 hours. Okay. And the north, just north of the Mounds of the Dead. Just north of the Mounds of the Dead. Is boven een, even kijken, hoe moet ik dat zien? Oh! Lol, daar ben ik een keer geweest. Oké, okay, dus een beetje tegen deze bergkam aan, daar moet dan af en toe zo'n meteor shower zijn dan. Schijnbaar. Kale gebruik van Heidzicht gebruikt daar die all-in-one voor. Ah, juist. Ik weet niet of die pixel, weet dat ding. Pickaxe. Ik weet niet of die überhaupt te maken is. Steel mace. Warhem. Blood Crystal Maze. Waar komt dat ding eigenlijk vandaan, die pickaxe? Heb je die gemaakt? Want die zie ik dan weer nergens staan. Is waarschijnlijk wat jij kunt maken, denk ik. Oh, die mag je voor mij ook wel even repareren trouwens zometeen. Do not have the expertise to repair this item. Oké. Nou, hij is er nou toch wel 31 verder. Dat gaat op zich wel goed. En ik had er 25, want dat was dan de Carpenter's Bench. Precision Carpenter's Bench was 50 steel reinforcements. Die kan ik alvast wel even pakken. Nog 200 bricks en nog 100 hout. Ja, nou alleen de steel reinforcements nog.
24. Chill. Ja, misschien moet ik een gedeelte van de punten gebruiken om archery helemaal. Om archery gewoon helemaal door te leren ofzo. Uiteindelijk wat Gummy toen flikte met die. Weet dat ook nog ook weer? Purge. Dat was wel cool. Archer. Niet Archer. Archer. Ja, wat is dat nou? Archer, Archer. Archer target. Hunting bow, flip bow, bow. Niet echt veel meer met bow of wat moet ik in zoeken op bow. Oh. Oh. Proved hunting bow. Carrieren bow. Ancient hardened steel bow. Apex bow. Oh, dat is star metal bow dus. Ja. Yeah. Die overigens, die mag ik nu. Zou ik wel direct kunnen leren, want ik schijnbaar de voorliggende dingen wel heb. Ja man, Thai bow. 20 damage. Geen idee. Echt geen idee. En dan waarschijnlijk wel ook nog natuurlijk de arrows die je maakt. Altijd een Yermo, Iron Head, ammo. Specialist ammunition, ivory ammo, 15, 12, 1, 14, razor, hardened steel arrow, 15 damage. Explosive arrow. Oh ja, dat is wat hij net zei, hè? Zal ik dat pad. Een beetje bewandelen? Van die arrows en die bogen. Dat is 40. Ik heb nog. 254, ja, op zich. Heb jij iets met de archery al gedaan, Kale? Of was het vooral met die mace en die axes en zo? Oké. Ja, dan volg ik even dat pad voor die archery.
Even kijken hoor. En dan zowel, ja, dan zowel maar eventjes de bow als de arrows. Ja, ik denk dat ik een boog wel fijn ga vinden. Bow. Proofs, dat is dan ancient bow, nee. Hardened steel bow. Carpenter's bench. En dan de arrow. Ja, en dan om zo ook die explosive arrow even leren. Blunted arrow. Nee, steel. Wat was het nou? Iron. Ja, deze lijkt me ook wat. Een ivory arrow. Is 15 damage. Doet nog meer als steel. Weet ik niet of dat ivory iets is wat we kunnen, maar ik kan in ieder geval die wel even unlocken. En samen met hardened steel is ook 15 damage. Dan moet ik specialist ammunition 3 hebben. Dat is voor de explosive arrow. Dan mis ik specialist 2, dus die unlock. En die unlock. Oké. Okay. Ivory is wel lastig, moet je olifanten verkillen. Oké. Okay. Even kijken, deze 50. Ik zag dat het allemaal in de carpentry werd gedaan. Dat is degene die ik nou ga upgraden. Dus dat is wel grappig. De Precision Carpenter's Bench. Kijk dan. Oh, huh? Hij mag zo staan. Maar dat is niet helemaal logisch natuurlijk. Ik denk dat ik hem hier neerzet. Zoiets? Een dikke boom. Nou, even zijn carpenter erbij zetten. Carpenter. Zo. Kijk, dan pakken we even. Even kijken wat hij doet. Shave bark, shaped wood bijvoorbeeld. Is gewoon wood. Ja, of niet? wood. Deze kant. Zo. Shaped wood. Nou, pak eens 200. Waar heb ik die carpenter? Carpenter's bench. Want die doet. Kut! Nee! Och. Schrik mijn ongeluk. Ik was zo gefocust.
Dankjewel, Abby, voor de reet. Ik ga hem dus niet in de gaten. Welkom, Redels. Nou, het is me goed dat Lars hier binnenviel met zijn FBI open-up, want anders had ik helemaal echt van mijn stoel afgelegen. Dus. Nou, welkom terug, Farmer. Hey, Zedo. En dankjewel, Kale. Dus. Dus dat laatste stukje heb ik even niet mee zitten lurken. Inderdaad, goede vraag, Gummy. Hoe ver ben je? Ben je nou bijna klaar of? Precision. Ik heb de verkeerde gebouwd, Kale. Oh my god. Prutser. Oh. Precision. Het moet de trade capitals mijn zijn. Oh, ben je trouwens vroeg? Slopen. Ja, gewoon slopen. Oh, wacht. Eerst eventjes ding eruit. Ja. Lol. Schop hem kapot! Oh, dat klinkt ook wel heel bruut. Zo. Nee, niet zo. 6 F. Trade. Oké, ja, die ziet er een soort van normaler uit. Ook. Had je idee. Zo. Dit is de capital erin. Het hout. Waar is het hout? Die hout is weg. Oh, dat jij gepikt. Ja, daar heb je hout. Oké, zet hem eens aan op de shaped wood. Ah, kijk! Now we're talking. Talk, talk, talk. Hoppa. Lekker. Ah, dat is serieus werk. Ah, kijk, hier kan ik ook al die arrows maken. Nice. Nogal moet dus lekker op tijd bedje in. Ja, lekker. Moet ook gebeuren. Als je dat voelt, naar je lichaam luisteren is altijd goed. Die vertelt prima of het nodig is of niet. Net zoals ik vorige week dinsdag. Maar ben je op hemelvaart? Moet je dan werken? Donderdag? Met de wisselende diensten? Ja. Ja, dat vermoed ik al een beetje. Maar nou ja, gewoon omdat, kijk, een hoop mensen zijn natuurlijk vrij op die dag. Ik zelf ook. Maar natuurlijk ook een heleboel mensen niet. Zeker natuurlijk in de job waar jij in zit. Alhoewel in mijn branche ook trouwens ook een heleboel winkels ook gewoon open zijn hoor, daar niet van. Maar wij gelukkig niet. Dus in die zin heb ik best lekker weekje, 2 dagen werken, 1 dagje vrij, 2 dagen werken en dan weekend. Dus dat is ook wel lekker. Ik zit in de branche van danseressen. Kijk. Zo slecht. Kale in game, be right back. Ja, is goed, Kale. Ik, ja. Oh ja, Boefie moet dan ook iets eerder uit.
Ik zit in de vloerenbranche. Voornamelijk heel veel PVC-vloeren tegenwoordig. Wat wel jammer is, want houten vloeren blijft toch wel echt eigenlijk het mooiste. En het meest emotionele product, zou ik het zo maar noemen. Ik zat gisteren bij Klein zijn stream, misschien wilde even de open haard aan en toen zat ik op de bank en ben in slaap gevallen. Ja. Ik zei gisteravond nog, Gibby, tegen de kijkers van die... daar bedoel dus. Ik zei, volgens mij ligt hij voorover met zijn kop op zijn toetsenbord. Ja, bijna. Bijna dus. Vooral natte houten vloeren. Jongen. Ik vertel jullie nog eens een keer wat. Dat je ratten. Goedenavond, Toevelos. De beste wensen, prutser. Maar goed, dat is er niet te min. En dat is op zich wel een leuke job in die zin qua wat ik moet doen. Alleen de werkgever is een beetje ruk. En voor de rest gewoon inderdaad mensen inspireren op mooie nieuwe oud-vloeren. Veel visraad tegenwoordig. Een beetje weer klassieke patronen en zo. Ja, dat is gewoon, dat vind ik wel mooi. Uiteindelijk ja natuurlijk. En uiteindelijk gewoon puur verkoper, CQ adviseur. Ik ben nog net geen interior decorator, zeg maar. Maar tegen vroeger was ik een echte vloerboer. Echt letterlijk vloerboer gewoon. En dat is tegenwoordig wel meer een beetje meedenken met kleuren en inrichting en stijlen en zo. Dus het is een beetje een combinatie geworden. Maar uiteindelijk wel vooral, ja, vanuit mijn type wel vooral ook best wel een beetje de technische kant. Het verhaal. We hadden vorig jaar was er een beetje een wolkbreuk. In een wolkbreuk boven de toko. En het water kwam gewoon letterlijk gewoon via de magazijndeur gewoon naar binnen gestroomd. Dus echt alles stond echt in 10 centimeter water of zo. Dat was echt bizar. Explosive arrow, wat hebben we nodig? Ironhead arrow, tar, dragon powder, feathers. Steel feathers, hardened steel bar, branch, hebben we allemaal. Ja, dat was best wel een dingetje, ja. We hadden ook een kleine 20.000 euro schade, dus... halve inrichting kapot, alles op de groen stond, showroomvloeren, showroomborden. De meeste van dat soort vloertjes zitten op zo'n HDF, op een bordje van HDF... geplakt. Nou ja, dat was echt... En ja, die waren gewoon een centimeter dikker, zou ik maar zeggen. De floor manager. Goeie zero. Ja, dat vind ik eigenlijk wel een goeie, ja. Ik ben... Ik ben floor manager tot in de plintjes. Hey. Ik heb hem zo uit de mouw. Kut, nou weet ik ook gewoon echt niet meer wat ik aan het doen was. En bedankt. Oh ja, arrows. steel arrows. Branch, hardened steel, feathers. Branch. Arc branch. Hardened steel bars. Even kijken hier een ding. Steel bar. Zijn die op? I don't know. Yeah, dead. Maar dat maakt niet uit, maakt me weer paniek. En ja, dus ik ben nou lekker met Karel in Konen een beetje aan het prutsen. Oh, hier is er nog steelbar.
eigenlijk wel een paar bij, hè? Ik weet alleen niet, was er gezet voor hardened steel bar? Ben ik even kwijt. Dit kale. En veren. Branch. Steel bar. Feathers. Dat spul wat je van teer maakt erbij gooien. Oh, die fire. Nee? Ja. Steel fire. Tartar. Ik weet niet echt meer wat. Oké, komen we zo meteen even terug als mijn geheugen toelaat. feathers. Flesh, bones. Hide, putrid, human flesh. Pelt, special hide. Wat hier? Hunting trophies. Paint, guardians, specials, ice, armors, weapons. Useless. Oh, dat is niet helemaal useless. Useless is niet zo useless. Richies. Ja. Hunting trophies. Zo! Ja, en flink wat. Nice. Zo. Hardened steel arrow branch. Hardened steel bar. Waarom zegt hij nou dat ik het niet kan craften? Omdat ik geen hardened steel bar heb, maar steel bar mee heb genomen. Dat zag. Ja, da. Laat ik het nou liggen? Ja, dus. Oké. Hardened steel bars kun je uit de reparatiebench halen. Hardened steel bar. Thank you. Waarom heb ik in één keer... carry weight plus 45? Zo spontaan. Out of the blue. Oké, hardened. Nou, nou, laat ik hem maar opmaken, hè. Kijk, lekker schieten! Oh, ik moet er wel ook trouwens een... thick leather insulated wood. Ik heb niks bewust gegeten. Niks bewust gegeten in ieder geval. Heb ik die Lasting Feast gevreten of zo? Ja. Dan heb ik mijn hotbar knop 7 per ongeluk aangeraakt. En heb ik een Lasting Feast gegeten. 2. Wil thick leather. Thick hide. Best good. Raptor. Tannery. Oh, hier hebben we wat thick leather. Ik weet niet hoeveel ik nodig heb. 2 maar of zo. Oh, 8. Zo, 8. Oké, dan ga ik die wel even terug. Oké.
Zo. Dat. En één steel bar. Dan moet ik hebben. Clear Q. Oké. Craft 1. Zo. Hardened steel arrow. Noise. Nou, even eens kijken. Moet ik daar nog iets op specialiseren op een, of andere manier? Denk ik niet, hè? Dat gaat trouwens toch niet wat punten, want de levels zijn. Wat? Armor die sport ook een beetje aan het sluiten gegaan, zo te zien. Wat moet ik met die overgebleven trolls doen, Kale? Eigenlijk. Hey, kijk nou! Zo heb ik mijn kapsel ook bij. Hey, ook had de zijkant van mijn kapsel toch iets verder af moeten laten scheren. Had ik dit ook kunnen doen. Dus maar even de dimkist. Oké. Okay. Oh, dat doe ik de volgende keer, ja. Laat ik mijn haar ook zo lang groeien en dan, op de zij, en dan zo helemaal kaal scheren rondom. En dan zo'n indianen streep over mijn hoofd heen. Heb je tot deze... Ja, ik heb ook een tot deze liggen. Ik heb wel een tot deze liggen. Kloekloeklens! Ah joh, kom op. Gemat. Dat is echt slecht. Oh ja, en... Daar heb ik ook nog trouwens daarnaar gekeken, omdat mijn iPad dus inderdaad uit 2010 continu aan het crashen is. Omdat waarschijnlijk Touch Portal dingen verwacht die alleen maar in de nieuwe iOS zitten. De goedkoopste iPad is geloof ik €340. En gek genoeg valt me dat mee, want ik had echt verwacht dat, het iets van €600 zou zijn of zo. Toeflus en een hairless. En een toeflus zonder haar of een hairless zonder tanden. Ja. Wacht even. Wat gebeurt hier nou? Holy crap. Oh my god, we hebben kunnen... En we kunnen ook niet zeggen tanden op je haar op je tanden, want dat gaat niet. Maar even kijken jongens, wat gebeurt hier? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3. Volgens mij, maakt er 500, hè? Maakt er 1000 of zo. Nou. Ja. Nou, Kale, maak maar een boog, want pijlen hebben we zat. Hardened steel bow. Health damage 16, armor penetration 8. Agility weapon, daar moet ik nog steeds een beetje even goed nakijken wat dat nou betekent. Dikke zandstorm. Het huis is niet volledig, toch dicht. Kwamen we achter.
Even kijken, Tinker's Bench volgens mij. Tinker's Bench. Armor Patch Kit. Armor Reduction Kit, Armor Patch Kit, Armor Patch Kit, Armor Patch Kit, Advanced Weapon Repair Kit. Damage Armor, Damage Armor. Superfluous Weight van Armor. Thick Armor Plating. Blunted fitting that can be applied to a weapon to increase concussive damage. Nee. Ik heb hier helemaal niks in staan. Ik weet niet, moet ik die bow nog op een of andere manier augmenten of zo? Oh, dat zijn denk ik echt heel veel. Durability 1250. Klinkt al wel goed, overigens. Hoogstens meer durability geven. Oké. Okay. Nou, daar gaat de zandstorm naartoe. Oké, target practice, denk ik. No ammo, zo no ammo. Oh, die moest ik er nog inslepen. Nou, een beetje Oh, zo. Ja, ja, ja. Hé, hoe werkt het? Ah, zo. Nou, ik heb al twee keer die boom geraakt. Nou, het doet dan beste damage eigenlijk. Oh! Wat gebeurt hier nou? De inhoud? Oh, dat blijft die stamina kosten. Dus hoe langer je mekt. Oké. Power shot. Oh, power shot. Oh, dat was een power shot. Dat was drie keer powers. En anders is het gewoon. Ja, precies. Oké, vijf pijlen. Vijf pijlen voor dit. Dat is dan toch niet zo. Ja, maar goed. Het gaat erom. Het idee is er van als ik ergens op een gegeven moment bij een bosachtig ding sta of zo. Oh, die kunnen we trouwens wel proberen. Ik moest van Farmer nog wel een keer doodgaan, dus ja. Wat zal er nu waarschijnlijk gebeuren? Kijk, maar daar zit die grote krokodil, hè? En dan daar op die rand gaan staan en op die manier, zeg maar, bevechten. Kijken hoeveel er dan voor nodig is, zeg maar. Maar waarschijnlijk komt hij gewoon naar boven geklommen en dan ben ik gewoon helemaal dood. Ik zat eraan te denken zo om dan op deze rotspunt te gaan staan. Zoiets in deze trant of zo.
Zou ik hem van de vier kunnen raken? Van de vier kunnen raken. Power shot erbij. Is in ieder geval raak. Maar was dat ook een beetje een hitbox fail of niet? Hier nog niet heel veel. Nou, wat de hel? Ligt het nou mij of doet gewoon helemaal geen zak? Nee, inderdaad. Honey, I'm home. Nou, dat ja, ja. En wat moet je daar nou voor zeggen? Zwaar tegenvallig. Nou, dan kan ik alle 1000 pijlen wel meenemen. Oh, wacht. Inderdaad. Niet te veel woorden, maar gewoon door. Ja, zal wel moeten. Wat zeg ik al nou, game? Je honey loopt aan de andere kant van de map. Oh. Andere kant van de map. Ik zie jou niet. Ik loop helemaal niet op de map. Waar loop je dan? Oh, daar! What? Nice. Ja, oké. Kom weer, Wolf. Ga je mee naar de meteorieten? Ja, leuk.
Ik weet niet waar ik mijn axe heb. Deze? Jij moet lopen, ik hoef alleen maar te teleporteren. Ja, hou op hoor. Hey. Heb je daar ook al een teleport gevonden dan? Midden in de city. Oh. Waar is dat? Ik weet niet precies waar het is. Ik ga er gewoon naartoe. Hey! Oh, ben die Deadmount? Oh, ik zit ik gewoon meteen in de sneeuw. Joehoe. Oh, daar ben ik al een heel eind. Ik hoef alleen maar naar links. Wat van? Oh, I'm so gonna die. I've been here before. Oh my god. Zit ik... Ik zie ijs liggen zo, dus ik ben aan het rennen en ik druk op de control om te gaan sliden. Ik speel nog eens een keer een paar potjes Fortnite. Frostbite, hier. Nou, ik heb gedronken. Ik ben hoezo cooling down? Drinken koelt je af. Ik heb verdorie een Black Rove cum rum voor om warm te worden. Nou, een heel aardig tipsie. En ik heb geen... Oh, ik heb wel iets voor de helft. Over ijs lopen is extreem koud. Ring of Silence. Okay. You need to do? About it. Ooh.
Oh. Ah. Ouch. Donkerbruin vermoeden dat ik zo meteen tegen een pack of wolves aan loop. Och. Ik kom weer in de focusmodus. Hè. Ik ben in één keer hartstikke stil. Dat is een onder. Ik moet wel naar die kant. Oh, daar heb ik altijd. En of het nou Ark is of Minecraft of Conan. Rechts. Zit iets. Oeh. Was oorspronkelijk een muur dan of zo ooit? Van een gebouw. Hallo. Ik zeg niet dat je daar naar boven moet klimmen. Het is meer veel te rustig. Dat bedoel ik. Nou, misschien kan ik daar mijn pijlen eens eventjes op proberen. Ik doe gewoon geen damage. En nu, wat? Ja, het bekeerde me. Ik deed gewoon bijna geen damage, man. Hey. Health plus 60. Star nog wat eens. Hey, wat zei, oh shit. Zag iemand die naam nog even goed? Zet op de map nou. Ja. Stargazer's Quest, ja. Hey, glas.
Met de Stargazers. Met sommige van deze mannen die lopen dan waarschijnlijk ook met Star spul. Soms ooit. Mens. Maar. Oké, okay, er was iets over resource detection. Want hoe. Deze berg kan. Zou het dan zeg maar moeten leggen of zo? Op een manier moeten kunnen herkennen. Zal een bepaald vormpje hebben of zo. Iets blauwigs of zo. Als er überhaupt een meteor shower is geweest, want dat schijnt dus ook nog een ding te zijn. Oh, daar is het een flink kamp, of niet? Oh. Moeten we even niet zijn. Dat is die Mounts, Mounts dinges. Nou, dat bijvoorbeeld. Mounts of the Dead. En dan hier waarschijnlijk een beetje omhoog. Dat is op zich wel een goede kenning. Oh! Holy crap! En ja. Volgens mij dood. Ik weet niet wat ik allemaal hoor, maar. Heb ik iets, heb ik iets, heb ik iets. Lasting Feast, dat is het niet. Het is carry capacity, bla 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 bla. Als je de map kijkt, kun je mij zien. Daar staat de obelisk. Ah, oké. Okay. Dus eens even kijken. Dat is een beetje in het westen van het meertje. Oké. Okay. Hop. Even onthouden. Eens even kijken. Wat heb ik nog meer bij Sikkel? Die heb ik ooit ook een keer al weggegooid, schijnbaar. Kan ik hier... Fiber. Ja. Yeah. Mooi. Kan ik even een paar insecten eten? Waar die ook moeten zijn hier. Zo, so, en ik kan eventjes graf rep maken. Dan kan ik in ieder geval een klein beetje healen. Zo. So. Misschien dat ik dan nog een klein stukje door kan lopen. Nee, geen crap. Pussycat. Pussycrap. Nog een keertje healen. Oh, trouwens, Karel, ik ben aan mijn vragen. Zijn die zwarte panthers van ons natuurlijk opgegroeid, of niet? De sabertoets. Ja, die.
Nou, ik zou vertellen, als er twee zouden komen, dan kan ik het gewoon niet aan. Waar is mijn knife? Hier is mijn knife. Met footage, oké, okay, top, top, top. Nou, gaan we weer healen. Ik, moet even, ik liep gewoon 10 meter verder, man. Oh, yo! Wat zeg ik nou net? Waarom die nou wegrent? Ik vind het eigenlijk niet zo heel erg. Ik wil er even een klein beetje healing maken. Zo. Oké, nou loopt hij daar weer. Moet volgens mij wel een beetje die kant uit, ja. Dan moet ik hem toch maar even gaan vlaan. De stamina. Oh, lekker. Oké, okay, nice. Kijk, nou, weer healen. Goed. Ja. Oh, dikke beer. Hey, joh. Oh, die is best sterk, of niet? Heel sterk. Ah, shit. Shit, shit. Die had ik moeten zien aankomen. Aan de kant! Ah, kut! Oh, ik heb echt nauwelijks health over, zeg. Wauw. En daarachter loopt ook alweer iets.
toch fijn om vanuit te gaan zonder... Zonder health potions. Goed, tot dusver nog alive. Ja, en het verhaal is... Oh, ik ben mijn explosive arrows vergeten. Ah, het is helemaal geen nut om hier te zijn. Verdorie. Want mocht hij er liggen, dan kan ik hem helemaal niet openslaan. Omdat ik daar explosive damage voor moet doen. Nou, dit is gewoon kool of zo. Ja. Sowieso wel even meenemen. Want we verbranden kool bij het leven momenteel. Nou ja, we zijn hier toch. Als we in ieder geval... Oh! Wat de... Oh joh! Zo! Oké. Dit is ook iets. Lol. Sloeg ik nou op mijn eigen tenen? Oh. Oké. Ik moet meer. Ja. Het is wel op deze berg. Randregel. Gebeuren. Ik niet precies. Ja, waar? Hier zou dan theoretisch. Wat? Theoretisch wat meteorieten moeten vallen af en toe. Hé, hey, wacht even. Ze vliegen laag vandaag. Die wat kan wel hier, maar goed is het niet. Die lopen allemaal maar moeten hier. Oké, over ijs niet heen lopen dus. Oh, die zit daar even flinke korte metten met wolven te maken of zo. Ah, prima. Lekker laten doen. Ik loop helemaal... Oh, Islet Lake. Ik loop helemaal verkeerd, joh. Ik moet echt meer links zijn. Denk ik. Oh,
Grappig, er zitten hier allemaal van die, er zitten hier allemaal van die kleine shelters. Al de tweede of de derde die ik tegenkom. Hey, what? Kent u me nou niet dat ik hierin zit? Oh, never mind. Oh, eventjes. Deze rand hier. In het sneeuw. Behalve de vraag of die dikke krengen er liggen momenteel ook. Die mammoeten. Zo, die mammoeten zijn wel badass, hè? It's Emmy time, it's Emmy time. En Emmy heeft de ogen dicht. Ja. Als er nog Emmy kijkers bij zijn, we er een. It's Emmy time. Doody. Oh shit. Oh shit. Ja. Dances with the Wolves! Oh, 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 oh. Ja.
Yes. Defeat a mini-boss. Yeah. Ga jij pitten? Helemaal goed, farmer. Slaap lekker, sweet dreams. En tot de volgende. Ciao, ciao, maat. Fox, schrik met de pleuris. Is die kale nek naast me? Nog een mini-boss. Maar goed. Kale nog niks tegengekomen, neem ik aan. Nope. Alleen maar dood en verderf. Ja. Ik heb hier dit stuk ook nog niet echt iets gezien. Achter je. Wow! Wow! Wow, joh! Oké, die moet ik even later terugkijken. Wat? Nou, ik ben thuis. Dat ding sloeg, ik weet niet, ik liep er gewoon langs. Arc hitbox is er niks bij. Nou, ja, sta je dan met je goed gedrag. Ik kom eraan. Oh, je hebt ook een stamp op je arts gekregen. Een mammoet en een skull. Nou, ik kreeg gewoon één klap van die mammoet. En eigenlijk... Nou ja, nog niet eens echt te zien. Want ik liep eromheen en weg. En ik lag in één keer dood. Snel en pijnloos zou ik haast zeggen. Ik heb die hele wolf niet eens gezien, joh. Dat is bizar. Kapotels bench is goed. Dit is goed, dat is goed, die is goed. Deze ben ik blij mee, die gaat lekker snel. Maar
Maar ja, what's next, hè? What's next? Ja, want ik heb toch het idee dat die armers die we hebben toch echt niet veel voorstellen of zo. Ja. Plus dat waarschijnlijk deze potions ook wel echt een ding zijn, hoor. Gewoon. Plus 60 health, plus 50 armor. Web plus 15% weapon damage. Elixir of Enduring, die hebben we gezien. Elixir of Grace. Improved Agility. Ja, ik denk heel ritje potions gewoon moeten nemen of zo. Elixir of Might. Die zit daar ook. Numbling. Carrying Capacity. Sight. Brew Grants. De drinker improved. Concussive damage. Underwater breathing. Potion brood van de Frost Lotus. Golden Lotus. Je hebt geen idee wat dat dus allemaal zou moeten gaan doen. Resets attribute points. Ja, is ook een manier trouwens. Dan kun je... Ja, reset attribute points. Maar wat ik had was reset knowledge points. Als je de attribute points een keertje zou kunnen resetten. En je pakt bijvoorbeeld meer... wat was het? Agility, geloof ik? Nee. Dan moet je vitality moet dan helemaal omhoog. When your health drops below 50, you remove all negative effects and gain 95 damage medication. Dat is dan tegen de sneeuw, tegen de extreme cold, denk ik. Trouwens, Karel, nog een andere vraag. Want jij zei je kunt maximaal 1 follower hebben. Wat ik hier nou eigenlijk zie is bij die authority. Ja. Er staat er iets. Authority determines the amount of damage your followers deal. En de amount of concussive damage you deal. Dan heeft het echt over followers. En uiteindelijk staat er trouwens nog iets anders. Zag ik. Precies. Nee. Authority. Je vrouw. War party. Maximum followers increased by 1. Ja, maximum followers increased by 1. Maar ja. Hoeveel... maar wat heb je eraan als je dingen moet bevechten of spullen moet verzamelen? Ja, dat bedoel je.
Ah, true. Nou ja, ik bedoel, als jij Fallen Wars hebt en je hebt. Stel, ik zou nou drie trolls bij hebben, bij wijze van spreken. Dan was die minefight anders gegaan, zeg maar. Want jullie lopen komt in feite net alsof je met z'n vieren erop gaat hakken, zeg maar. Google. Conan Exiles Max Followers. Oh nee. Huh? Nee. A solo player will have a maximum of 55 available followers. If they create a clan and a new member joins the clan, this maximum goes up by 5 to a maximum of 30. Hier. Can you have more than one troll follow you? No, it means no. It means you can't have more than a certain number of pet trolls. You can still only have one of them actively following you. En dat schijnt ook geen server setting te zijn of zo. Nee. Lijkt ook geen server setting te zijn. Okay. Even naar mijn pad. Yes. Oh, de stamina. Oh. Gebruikte mijn ability ding gebeurt. Oei. Mijn house cat. Okay. Yeah, busy, busy. Okay.
We hebben een huiskat. En het is een fighter. Ja, dus wat? Even kijken. Kan ik dat ding niet bereiden? Hallo, breakbond, inventory, behavior, tactics, engagement, follow distance. Low, medium, high, low is medium, behavior, tactics, standard event, prioritize melee, prioritize ranged. Doe prioritize ranged. Behavior, engagement. Guard me, attack nothing, chase it, attack all enemies, guard me. Is goed, Kale. Hoe laat is het? Ja. Rustig aan. In het einde werken. Je kon hem ook laten attacken, toch? Met iets? Ik weet niet meer hoe, maar... Hey. Wat is even toe to attack? Wow. Dang! Leveled up. Wat? Attack. Ik laat hem even het werk doen. Mis! Hey, defeat prey animals. 2 van 10. Oh, dit is schijnbaar een taak of zo. Mooi. Nou, maken we dat eventjes. Hartstikke idee. Heb ik het verteld dat ik nu moet opstarten voor een beveiligingsupdate? Ja, is goed. Spreek je al snel weer, Kale. Ciao, ciao. Dankjewel ook. Hey, volgens mij ging het om die kleine dingen. Good night, good night. Hallo, love it up. Hoort hij dan bij de prey? Oh. Oh. Die kleintjes dus. Hier van 10. Oh, komt helemaal goed zo. Mm-hmm.
Waar is je heen? Oh, hier. Even kijken, jij wilt vast wel wat vlees. En daar hield hij ook van. Geen idee waarom die nou de hele tijd hier naartoe terug gaat, eigenlijk. Een paar eieren. Hij staat op following. Maar hij volgt niet meer. Waarom? Op following. Follow. Oh, daar komt hij aan. Hartstikke idee. Nog twee kleintjes. Move. Nee, niet move. Attack. Doei. Oh. Schijnbaar hoeft het niet per se met beesten te doen. Oké. Okay. Nog een kleintje. 9 van de 10. Was nog ergens eentje lopen. Of niet? Ja, verdorie jongen, ik moet nog eens een kleintje hebben, man.
leveled up. Zit hier nou nergens meer zo'n ding? Oh, daar, die kleine. Misschien dat die ook telt. Ja, dus. Top challenges. Claim reward, claim reward. Ja. Level 6. En level 7, level 8. Level 8 krijg ik gratis. Roll from the dead. Even kijken, man, followers, stats. Strength 4, growth chance 4, agility, fatality, bonus, level 3. Perk needs unlocked, level 10 is perks. Andere woorden, dan moet je hem behoorlijk wat laten killen, dus. Beugt wel een beetje, niet? Beetje. Zou die nou, moet hij nou de kill maken voor die XP of zou die er nou echt, of zou het gewoon in de buurt erbij zijn voldoende zijn? Ik zie trouwens 7 voor 11, ik ga even openen met debetut. Nog niet helemaal door, geloof ik. Hebben we hier geen experience potions?
Leveled up. Nou zegt hij agility plus 14% of zo. Ik kan niet naar binnen. Dat meen je. Oh, ik mag hem verplaatsen. Oh, dat is wel goed. Oké, nice. Hij is level 4. Strength damage bonus 45%, agility, vitality, grit bonus. Ja, we moeten toch maar proberen deze eventjes te levelen naar die level 10 en kijken wat dan zijn perk is. Kat hier ook. Ja, lijkt me duidelijk. Nice. Pam pam pada pam pam pada da. Helemaal mooi, helemaal mooi. Zo jongens, zat het er alweer op, hé. 3:28. Dat ging snel vanavond. Dat ging echt snel vanavond. Maar 11:00 is toch gewoon een hele nette tijd. Oei, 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 oei. Dus. Even kijken, die helemaal vergeten aan te zetten. Ja, helemaal mooi. Da-da. Rappapa. Rappapapapa. 3:07 in de nacht is ook een mooie tijd. Om even wakker te worden, te pissen en weer binnen 30 seconden in slaap te vallen. Ja, prachtig ook. Nee. Het was zondagnacht of zo was het al. Was het 2:30, bijna 2:15 was het in ieder geval. Dus, nou, eens even kijken. Het is dinsdag. Het is dinsdag. Oh, ja. Eens even kijken. Morgenavond streamt Emmy als goed is, had ik gezien. Moeten we daar even een keer lekker meekijken. Morgenavond dan zal ik ook eventjes kijken. Maar volgens mij de ARC servers zijn volgens mij wel gefixt. Ja, en dan donderdag. Is eigenlijk een soort van zondag, denk ik. Dus ja, dan moet ik even kijken wat ik ermee doe. Hmm.
een 12 uur stream van maken of zo. En daar even iets heel spontaans voor verzinnen of zo. Of weet ik veel wat. Ja. Iets. Nou ja, ik heb er nog één avond over na te denken. Eén dag, één avond over na te denken. Een of andere 12 uur event op een van de games kunnen doen. Maken iets. Ik heb geen idee. Ik zal even mijn gedacht. Ja, nou ja, weet je. Dat komt vanuit mijn verleden, omdat dat soort dagen. Pinksteren, Hemelvaart, Koningsdag. Dat waren voor mij koopzondagen waarop ik moest werken. Dus vandaar dat dat voor mij nog steeds een soort van een zondaggevoel geeft. Dus ja. Maar dat zou zo kunnen. Ik zal mijn gedachtengang eens even over laten. Wellicht dat we iets kunnen fixen. En zo niet, dan doen we wat schilderingen. Dus, dames en heren, hartelijk dank. Pamer voor de 14 maanden, als het goed is, was het. Ja, 14 maanden. En Emmy natuurlijk weer, dankjewel voor de raid. Mocht je nog half op één oor liggen te luisteren. En wens ik jullie een hele fijne avond. Welterusten voor straks. Of als je nu gaat, zo direct. En rest mij natuurlijk te zeggen. Doebel is wakker worden! Oh nee. Wees goed voor jezelf. Wees goed voor een ander. En tot de volgende wakker. Ciao, ciao.